Goeie. Goeie. Mag wij jou wel even storen? Jazeker wel. Waar ben je al met douane? Verkeerscontrole hier in Franeker. Snelheid, gordels, goed ontdooide, schoongekrapte ramen. En het valt tot nu toe allemaal heel erg mee. Dus Franeker is goed bezig. En mooi, wat voor apparaat doe je dat? Met een laserapparaat. En dit ken ik hier op de bult, ken ik op 400 meter kan ik ze op snelheid controleren. En schreeuw je nog wat bekeuring nu tijdens deze coronatijd? Nou, op snelheid misschien 1 of 2. En voor de rest valt het wel mee. We houden ons wel redelijk keurig aan de regeltjes, ja. En hoe is het voor jou nou om je werk te doen? Want je zit hier nou alleen nog in de auto. Ja, het zijn solodiensten. We kunnen ook met duo rijden. In principe gaat het normale werk gewoon door. Alleen je merkt wel dat het een stuk rustiger is, vooral in de nachtdiensten. Nou, hier van de weekend nog in het nice dat er ook volle minder auto's stellen worden, dat soort zaken. Ja, iedereen is thuis. Dus als we thuis binnen en we letten overal op, dan hebben de inbrekers en de criminelen hebben natuurlijk minder ruimte om hun ding te doen. Sociale controle is ook meer aanwezig. En waarom ben je eigenlijk agent worden? Wat vind je er zo mooi, jongen? Ik zat vroeger in het leger en dat was heel veel oefenen. En weinig echte legerdingetjes. En de politie leek mij net een stukje extra, een plusje. Een stukje mensen helpen, er zijn voor de maatschappij. En gewoon je ding doen. Maar goed, 20 jaar geleden was het natuurlijk heel anders dan nu. En ik denk over 20 jaar is het alweer heel anders. Dus we gaan gewoon met de tijd mee. Nee, maar die overstap van het leger naar de politie om wat meer voor de mensen budgetten te kunnen, dat is wel uitkomen. Ja, zeker wel. Ja hoor. Ja. Nou, dan kan ik het net helpen. Dan denk ik toch, ja, je doet het om de mensen te helpen. Maar ze kunnen een print krijgen. Ja. Kijk, en dat is ook een stukje opvoeding. Kijk, en bewustzijn met waar je mee bezig bent. Hè. En we hebben natuurlijk allemaal regeltjes, soms te veel. Maar goed, als we aan de basisregels houden. Kijk, het stukje snelheid, daar heeft een ander mee te pakken. En het kan glad wezen, het gaat straks regenen, het is 0 graden. Dus ja, als je hier uitglijdt en je neemt een ander mee, waar een auto met een gezin in zit, kom je nooit meer vanaf. Dus wees bewust bezig. Want hoe het maar je, heren? 70. Nou, wij rieden dadelijk zeker voort, maar we houden even om tikken. Ja, ik denk dat je hem niet zwaar rieden. Nou, een soort succes. Dank u wel.